hebt wat wouters en dan denk je van, die moet ik bannen. Ja, vooral de vrouwen en de bijen moet dat doen. En ach, dat is altijd bewerkelijk. En dan heb je eens een keer ergens jongen dat mijn collega dat hij er wel eens een kool bij hier en dan laat hem eronder. En toen, nou, wie is de kool, die kwam van de bedrijf, die houdt er mee op. En oor die won ik dat meer melken, omdat er een veentje bij wie dat een beetje lekte. Oh. Ik denk, nou dat is correct, want die oren ben ik net al te dik. En als ik nou die lam er eens even wat bij probeer, ik zo verst op stal gaan. En die lam erbij en dan eerst wel even wat proberen en even proberen drinken te laten. Nou, dat duurt een dag voordat ze het in de gaten. Maar de eerste 2 in de gaten en dan ben de oren die ben er ik zo bij. En dan is het prachtig, dan denk ik, nou, dat is een mooi wol. En de kool liet het gebeuren, dus dat is altijd de vraag. Nou, en toen dat een paar dagen zo weer, toen dacht ik van, nou moet ik maar even naar boeten. Misschien dat als ze later in dat ze het dan ook wel geworden let. Nou ja, ze ropt gewoon, de lam erop ze gewoon en dan stoven ze eronder en dat is prachtig. Ze ropt de lammen? Ze ropt de lam, ja. Dus ze veelt daar echt de mem van de lamkes? Ja, maar ik kies ik even hier bij die orenskiep. Maar dat vond ik eerst helemaal niet leuk, want ze weten oerzicht wel kwijt. We hebben in lam en de orenskiep die moesten voortwijzen. Maar dat had een dag worden en toen weer dat mooi wend. Maar ze weet luisteren alleen nog maar 4 lampjes. En wat zijn ze mensen? Ja, ik vind het alweer schitterend. Ja, en de oude eigenaar ik. En ik hoor je het karrie en dat is op zich ook nog wel aardig, want mijn vrouw, haar zuster het karrie. En die is een 30 jaar in, had hij zijn skarrelen maar de familie van die boer werd in zijn waar kwam. En toen had die boer daar van, nou, ik zou zijn keeltje, die zal ik dus vernemen naar karrie. Nou, en niet anders dit karrie 12, haar man weer karrie 8 en dan ben weer karrie 4, maar dus 30 jaar in weer karrie 1. En dat is op zich wel leuk dat Carrie dan een keer bij ons verschijnt. Dus dat bloedt al heel wat in de familie? Dat bloedt in de familie, ja. Maar jou hebben een bedrijf met skiëp? Ja. Volle? Ja, 64 skiëp. En dus maar alle heren ben er wel woudtukers bij, hè? Alle heren ben er wel woudtukers en alle heren hebben ze aan de speenhamer of we jou zijn iemand die ze graag hebben willen. Maar dit is eigenlijk wel de oplossing. Altijd een beetje slagje wel. Een code bij me met mijn instinct. Ja. Ja. Die is al even bij. Hey. Griet? Dit is ontspanning. Is dit. Ontspanning door inspanning? Ja, maar ik zie altijd met naar de mensen mee aan uit. We hebben een gezellige ploeg en dat scheelt ik. Wat is het voor ploeg? Van vrouwen van nu. Nou, en dan, ja, het is altijd gezellig. We hebben nooit, nou, altijd maar van dat over erin, dat over erin. Ik ben altijd met mijn kwandriers. Kun je eens vertellen, hoe is dit daar stoonkamer? Nou, ze gingen een hoekje tuin hoor en daar gingen we jet. Nou, toen zijn ze bij de vrouwen van nu weer echt een tuinclub op. Nou, zaten we aan de, met een 4 vrouwen kwamen die zeiden, nou, dan doen we mij maar kwam er. Nou, zeiden, nou, dat is nog verleden dier gebeurd. Nou, we hebben verleden dier een goede opbrengst. Goede opbrengst? Ja. Waarin? Waarvan? Grienten, ierpots, alles wordt heel goed. Nou, mij kwamen we dan. Toen zeiden we, nou, wat maakt er nou in? Nou, we zijn nu met oorheen kwam groene kool net wel. Maar dat vonden we net lekker. We wilden wel wat spitskool, maar groene kool gaan we afschaffen. Wat komt er nou in? Nou ja, wel spitskool. Spitskool? En rerenkool wil ik proberen. Je mag alles proberen, hè? Ja. Nou, snijbeen en te zetten en ierpels. Nou, verleden jaar hebben we 40 ierpels gebouwd en we hebben 4 hamers vol ierpels. Nou, al een hamer vol. Die had ik mij nou een ja, die krootsla. En die had een week in de fietstas zitten. Dan begint men dat te vertellen. Ik dacht, wat zit daarin? Volgens mij is dit wel een belangrijke fase van het werkproces. Ja. Ja. En dit neem je een werkool is? Ja. Dat is werkoverleg, ja. Lekker in de zin. Zit ik wel eens in dat hakje, hè? Ja. Kort is, dan gaan we in dat hakje. Als naar de opbrengst er is van de tuin, dan verleden dier hebben we dat niet tenminste. Hier waren een aantal zieken. Nou, en de eerste tussenjetjes, nou, die ben heerlijk. Dus kost die meestal net blijer met een poetsie tussenjetten in plaats van een blomke.
Dus de vrouw die draait de hand net om van het sfeerwerk. Nee, hè? Moet hè? Dat maakt ik. Je kunt er niet een man overlaten. Kun je net een man hoe litten? Nee, natuurlijk niet. Dit jij erbij. Uit tuin hadden maar ik. Dat kunnen we natuurlijk niet maken, hè? Nee. Toch? Ja, het luistert met iedereen woord van